Nou, wij zijn hier op het baggerdepot in Haarlem, op een Noordermeerdiek. En wij baggeren de Haarlemmerveert. Die is 5 kilometer lang, 44.000 kub. Zo'n heel 1000 kub is inmiddels afgevoerd naar een erkend stwart. Dat wie verontreinigd. En de andere 44.000 kub die wordt hier in het baggerdepot blaast met een baggerzoeger. Met ongeveer 3 kilometer leiding. En dat kun je daar dus zien. En daar wordt het erin blaast. Dan op een gegeven moment dan gaat het van vak naar vak. Dan bezinken de slipdeeltjes. En dan uiteindelijk als het alle bezonken is. En dan komt het weer helder onder het eind van het depot via een buis op het polderwetter. En ja, dan maakt het indroegje. En dat indroegen is hoe hier is 2. En dan wordt het depot weer afgemaakt en dan is het weer agrarische groen voor de boer. We baggeren deze veert omdat het gemaal de heining bij 4 huizen gebouwd is. En dat is een gemaal die moet de boezem ontlasten bij heegwetter. En van de Ljouwerdiek tot aan de Zeediek werd gemaal stiert. Daar hebben ze de veert op Jipte gebracht. Alleen nog vanuit de Ljouwerdiek tot de Dokkemerie. Die wienen net op Jipte, zeg maar. Dat ziet nog vol bagger. Ongeveer een 80 tot een meter bagger. En die moest eruit om de capaciteit te krijgen voor het gemaal. Nou ja, we zijn op Stuit met de baggerwerkzaamheden van de Haarlemmerveert bezig in opdracht van het waterschip. Met een snijkopzoeger, zat je hem hier achter zeggen. Dat is een machine die de bagger van de bodem afsnijdt met een roterende kop zit erop. En dan zoegt er de bagger op. En via een leiding, wie hem wel achter de zoeger zeggen, wordt het vertransporteerd naar het depot daar. Waar we krijgt als jongen hebben. We hebben les van de corona in die zin dat normaal zitten we met dubbele bemanning op dit soort machines. En vanwege de corona is dat op dit stuit net mogelijk. Ja, dan zoen je alles aan het eind van een shift zit, maar zoen je alles ontsmetten met en dergelijke. Dus ja, van daaruit dat we nou iets uitrennen met de werkzaamheden. En we verwachten dat de Haarlemmerveert nou ja, eind juni nou opleverd wordt. En dat zou ja, in je maaien wezen. We hebben nou ja, zeg maar 2 maanden vertraging. Daar komt het eigenlijk een beetje op deel. Dat is net alleen nog vanwege de corona, ik vanwege het weer te waar in de winterperiode dat wij ja, les hier om het depot in te richten.